PSV heeft het eerste Jorrit Hendricks Top E toernooi gewonnen. Het team stond tegen Sparta in de finale. Vlak voor het einde van de reguliere speeltijd scoorde de Eindhovense club en daarmee wisten ze het toernooi te winnen. De plekken om plaats 3 en 4 werden beslist met strafschoppen. Feyenoord werd derde. Schalke 04 eindigde op een vierde plek. Het regioteam uit Peel en Maas wist in de laatste wedstrijd VVV Venlo te verslaan en eindigde als 11e. Het Jorrit Hendricks Top E toernooi werd voor het eerst georganiseerd op de voetbalvelden van SV Panningen. Topteams uit binnen- en buitenland deden mee aan het toernooi. De organisatie kijkt tevreden terug op het evenement. Volgend jaar vindt het toernooi op zaterdag 27 en zondag 28 mei plaats.